Deze week ben ik op paard met oud-wereldkampioen reedrieden, Falco Sandstra. Hij neemt dus mooi naar het Jereveen van zijn jeugd. Wie hel je oortinken op in een oud squarren? Dan viel ik me nog wel heel uit, ja, dat ik hier steer en ik zie dat. En wie hebben bied in de delen? Ik ga bieden, Tamme. Ja. Ja, dat is hem. Ik ben Joert in het delen van een treffen met een groot reedrietkampioen, Falco Sandstra. Tjemurr is hij directeur van zijn eigen bouwbedrijf, maar wie kennen hem benamen van al zijn grote reedrietprestaties in de jaren 90. We hebben afsprutsen in dit mooie natuurgebied. Het gebied waar het van hem al je begon. Goedemorgen. Goedemorgen. Falco. Goeie. Hoe is het? Ja, best. Maar jij? Ja, hartstikke best. Het is mooi waar. We staan op een prachtig plakje. Ja, fantastisch, hè? Maar we staan net maar op Sammer een plakje, dacht ik. De delen, wat is het van gebied? Ja, de delen. Daar ben ik eigenlijk begonnen met reedrieden. Met mijn ouders gingen we hier dan heen, als het natuur is lei. We hoefden net zo vol te lezen. Mooi teniers en dat het mooi safari uitgolfde. En ik mocht hier graag visje. Laatst het wat minder, maar het is een prachtig gebied om in de natuur te zitten. We rennen verder de delen in. Een oud veengebied met een soort ondiep water en rijdt. Het leefgebied van een bijzondere rauwvisk, de snoek. Wie meid zijn viskaarkleer, kiezen het perfecte keunstaas. Ja, die kan visje de beste, die Falco. Ja. Die gaat al in de gaten. En gaan we om naar de jeugd van Falco. En als knaapke wist dan eigenlijk zeer al aan het reedrieden, hè? Ja, hier vriest het natuurlijk al aan. Hè, omdat het mooi ondiep water is. En nou, dan hoeft maar een paar centimeter te lezen en dan kerst er al op. Dan golfde het hier gewoon van uur. Dus ik zei op een gegeven moment tegen mijn heid, ik zei, maar komt dit wel goed, jongen? Houdt u dit wel? Want het kraken en het golfde. Ah, maar dat is het mooiste, was het hekkest. Een heel ervaring. Ja, en dan zie je de visken door dat zwarte ijs heen. Ja, dat is echt helemaal top. Herinneringen van vroeger, hè? Ja. Maar dat is wel echt een natuurtalentje, dan? Want de wondest een praten of alles misschien wel. Al toen in het die wedstrijden tijd, waren. ja, wel redelijk volle, ja. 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 Hoe kan dat? Nou ja, talent. Ik weet net dat, ja, tuurlijk, er moest talent hebben. En ik heb altijd maar wat de stempel gehad van lieve lui als moe. Ja? Ja, maar goed, dat maak ik er dan wel wat van. Ik kom mijn eigen lichaam wel redelijk goed. Als ik dan thuis weer, dan die training krijg ik even iets minder. Als wat er op het schema stond. Nou ja, en dan wist al gauw bestempeld als van nou, hij doet maar weinig inspanningen. Heel die grote resultaten. Ja, maar ja. In de top die het trainen wij ik 14 keer in de week. Dus, maar ja, ik hier zeker wel talent. En dat kwam je eigenlijk wel makkelijk aan. Ja. Nou, dan wist die tier, die Falco natuurlijk wel echt in het nijs en best wel grut eigenlijk. Hè? Ja. Dat vond vooral jij wel, dacht ik. Ja. Daar hangt dus volgens mij een poster van die op menig vooral je slip kreeg. Hoe wie dat? Wat die dat mij die? Ik krijg nog steeds wel, je bent al wat ouder worden en dan kom je wel eens meestal in. Vooral vrouwen natuurlijk, nee. Maar dan beginnen ze erover. Zo van, oh jongen, we waren vroeger fan van die en we hier een grote posters boven het bed hingen. En nou ja, ik hier een fanclub. Nou, mijn fanclub toen, die groter dan die van Marco Borsato. Dat die me natuurlijk wel wat. Ja. Voor mij heb ik iets van 1500, 2000 fans. Ja, prachtig jong, ja. Ja, Falco, ik ga erin. Ah, mooi. Ja, ik ga er een snoek horen. Ja. Ja, oh. Grauwe snoekje, hè? Daar komt er. Nou, schrijf om. Ja. Hebbes. Wat verdikke. Nou, wat is Verdikke. En wat ik zo bijzonder aan die snoeken vind, is dat ze al hier een oren tekening hadden. Deze had echt mooie stippen maar op. Ja? Sommige die echt strepen. Ja. En dat ze heel jong binnen, dan hadden ze echt al die verticale strepen maar op. Oké. Oh, nee. Omdat ze dan tussen de waterplanten lezen die echt vanuit de grond omheen groeien. Oh, dus dan vallen ze net af van Ja. een grotere snoek of van een hier af. Oh, ja, ze leren weer wat. Ja. Prachtig, hè? Ja. Nou, Falco. Ja, Ik deze mij gewoon weer lekker zwemmen. Tjoef, wat is er? We rieden naar het Jereveen, naar het ouderlijk huis van Falco.
Dat Falco rederie er weer zoer, wie al gauw duidelijk. Maar die waan grutbracht, riocht zijn oer die half. Hey Falco, volgens mij ben je hier net samen op een plakje, hè? Nee, dit is een bijzonder plekje. Hè? Dit is mijn ouderlijk huis. Hier heb ik de meeste tijd teruggebracht, mijn ouders. Ze wonen er nog steeds. Ze zijn er nog alle twee gelukkig. Ja, wist. Ja, en Deuntje in oer die half, hè? daar is het al gebeurd. Koest er elste daarheen. Ja, nou ja, dat wie op een gegeven moment moest het ik wel. Want Ja. mijn mem die ziet altijd voor bij het raam. En ik hier maat, Auke Bonne, die weer wat fanatieker dan dat ik weer. Dus die fietste hier aan Del. En dan wie het Falco. Auke Bonne is er weer in, doodrik heen. Dus dan koek ik weer heen again. Nou, dit is het. Dit is het beruchte hokje waar ik altijd mijn retens aan het sliepen weer. Hoe zag dat eruit? Ik heb toevallig nog een oud sliepblokje hier staan. Ja, wist. En dit is uiteindelijk het sliepblok waar ik altijd mijn retens op sleep. En dat wiek de juiste heugte hier, hè. En dan hier een limtang erop. Ja, wist, ja. En dan kon ik mooi druk zetten. Nou ja, zo wiek je dan aan de gang. Hier is dit een mooie oude foto. Je Dus, krijgt wereldkampioen. Daar wie ik wereldkampioen in Hamar. Daar waar Johan-Olaf Kos eigenlijk het winnen moest. Maar dat is helaas voor hem net gebeurd. Hey. En hoe is je nou weer om op dit tijd? Als die foto's zei je eerst, dat was nog het gevoel weten was hier verhielst. Hoe is het daarop? Ja, nou toen daar hier kreeg ik een hele zware 10 kilometer rijden. En na de 10 kilometer hier ik wat moeite om op de voeten te blowen staan. Wat wie ik? 21, 22. Dus ik wiek nog maar een broekje. Dan viel ik me nog wel heel uit, ja, dat ik hier steer en ik stuur dat. Toch wel. Ja, dat ook wel. Ja. Na zijn rederie-carrière begon Falco een succesvol bouwbedrijf. Maar doet in 2008 de kredietcrisis om haar heen sloeg, waar een echt zijn bedrijf, het rekken. En dan had de bouw natuurlijk heel wat jaren alleen ondertussen, maar echt wel een heel minder tijd gewoon. Ja, we hebben tussen 2010 en 2013 hebben we dus die financiële crisis gehad. En ja, dat was voor mij ook wel een vervelende periode. Hè, dat ik nou ja, merendeels van de meesten uit mijn bedrijf moest ontslaan. Ja. Daar heb ik wel nou ja, een tijdje dienen om daar weer bovenop te komen. Die van die een heel minder tijd, wat ik zei. Ja. Ja, zeker wel. Als je, de kop die doet aan dingen die je net graag willen. Dan rijd je een beetje depressief over van alles. En dan zul je uiteindelijk naar me zitten. Dus ik heb wel mijn periode gehad dat ik het nou ja, in de kop ik wat moeilijk hier. Ja. En daar heb ik een periode les van gehad. Een beetje hulp van wat piltjes erin. Want ja, ik hier natuurlijk een bedrijf te runnen. Ik kon net ziek thuis zitten. Nee. Dus, maar goed, daar ben ik goed van hersteld. Ja. En ik heb gelijk daarna dat het weer wat aantrok, heb ik 2 meisjes heb ik weer terugvregen. En die wilden graag weer omkomen. Nou, en zo ben wij eigenlijk weer teruggegaan. En ik weet nou ik wel, hè, omdat ik dit nou ik ervaren heb, wat het is om nou ja, een terugslag te gaan in je leven, om daar weer bovenop te komen. Is in die tijd iemand ontvisje? Ik ben een hele prot aan het visje geweest. Ja, hè? Want dat jouwt mij enorm volle rust. En een beetje dom naar dobbertjes in, hè, dat wordt vaak zijn. Van, ja, je zit alleen maar wat naar dobbertjes in. Ja. Maar het is het hele spel eromheen. Het voer, het aas, zit hij hier net, dan zit hij daar misschien wel. En gewoon de hele dag een beetje dom zitten. Ja. Maar dat is zo mooi en dat is zo ontspannend. Ja, er zijn protte mensen die dat net snappen. Krijg ze dat die dit net snappen. Ja. Oh jongen, dit is zo mooi werk. Ik ga bieden, Tamme. Ja. Ja, dat is hem. Als erin. Ja. Machtig, hè? Daar komt er. Ja. Mooi. Ja. Goed werk, man. Prachtig dit, Prachtig, hè? Top, hè? Wat verdikke. Nou, daar komt er. In het waar. In het net mooi. Oh, Serieus, fantastisch. Nou, hey. Dit is vakwerk. Dat hebben we het allemaal weer even. Dit is vakwerk, ja, mooi. Prachtig, hè? Echt mooi. Ja, een mooie vis. Top, ja? Nou, ik laat deze weer zwemmen, ja? Ja, doe dat maar. Rustig aan.
Kan er Onrustig. een bij komen? Kunnen we er een weg komen? Oh, dat gaat er ik al. Dan rennen we. Oh, goed hoor. Falco, wat een dag, joh. Dit kan net stikken. Nee, hè, die dit kan dag. net stik. Het weer onvoorstelbaar. Ja, Ja. dit hier ik net verwacht. Ik Nee, denk dat ik er nee. vannacht nog wel eens een peker doen nooit in. Na je weekend in Biet, Reinoud Ritsma. Hier neemt dus mooi naar Sien en de Wald. Goeie!